Ja, we zijn weer in Dokkum. Het is het waantje, dus ja, je ziet om je handen misschien wel. Het is de weekmarkt. En hier op de Korenmarkt, er is een naaipodium komt hier te staan dit weekend. En er is nog net zo vol te zien, want ja, de feestkamer staat ervoor. Maar er is even mij, dan zullen we daar even achter. Want volgens mij is hier echt al druk dwalen bij het naaipodium. Ja, nou staat de scène, gaat dat voorvarend. Het is natuurlijk nog net helemaal, maar het is echt nog net zo vier. Maar komend weekend zul je dus echt al je artiesten opkomen. Dus we hebben en de Ziel, de markt en hier op de Korenmarkt volop plezier. Jo, wij hier echt mooi. Goeiedag. Ja, het was een Dalters plankje. Vlak voor alle happening. Ja, ja, dat is prachtig. En ja, het is een prot lawaai, maar afijn, het is een groot feest. Ja, prachtig. Zie je ervan genieten van het weekend? Je de eerste rang aan jou. Nou, ik ga voort. Oh, Ja, oh, wat dan? nou, ik ga maar op vakantie. Oh, Dus je ontvluchtte de drukte. ja, eigenlijk wel, want het is een, ja, we zitten er bovenop hier. En nou ja, maar wel ik net uit. Ik ben heel trots dat ik steeds mij dat ik een van de oprichters ben. En nou naar het treedje hier, ja, was er eigenlijk wel mee ophouden? Waar komt die beslissing bij? Nou, ik ben nu 61. Mijn dochter bent in Oostenrijk, dus ik wil steeds vaker die kant uit. En op een gegeven moment mag ik verder. In principe, het klinkt nou, ik krijg een brak in de keel. Maar, nee, maar het evenement met verder, het pionierwerk hebben we gedaan. En nu is het daar dat naar mensen moet nemen. En dat gebeurt ook. Ja, zo zie je maar wel dat vrijwilligers hartstikke belangrijk zijn, echt bij de Admiraliteitsdagen. Ja, ik zit nu even mooi in de Dreuzenrad, echt een mooi onderdeel. Morgen ben we er natuurlijk weer hier in de stad, dus ik zou zeggen, dan weer even zien.